Hey, hoe leuk zou het zijn als jullie straks allemaal deze twee boeken gaan lezen? Of nou ja, oké, misschien één, deze of die. Ze matchen in ieder geval prachtig qua kleur, maar dat is niet de reden dat ik ze samen in deze vlog bespreek. Het boek De Bakvis van Nadia de Vries en het boek Overal zit mens van Yves Petri. In beide boeken zijn de hoofdpersonages een trauma aan het verwerken en daarin is natuurlijk altijd de kans dat je ontspoort. Het gaat in ieder geval allebei niet in koude kleren zitten. Distel, de hoofdpersoon in De Bakvis, is 20 jaar na haar dood van haar vader nog steeds daarmee bezig. Ze mist haar tienermeisje en beslist dat ze met een reeks jeugdfoto's op een schimmige website zetten dat tienermeisje weer leven in kan blazen. En Casper, in Overal zit mens, een moordfantasie, heeft zijn ouders op jonge leeftijd verloren, leeft nu als zonderling en kluizenaar en stoort zich aan de ruimte die de mens inneemt ten opzichte van de natuur. En creëert daarin een moordfantasie op de succesvolle Max de Man. En eigenlijk klinkt dat toch best wel gek, want aan het begin van het boek weet je totaal niet wat de relatie tussen die twee is. Ontsporen ze? Nou ja, het zou wel heel zonde zijn als ik dat al helemaal ga uitleggen. Maar in beide boeken slagen de schrijvers er wel in dat je als lezer ook volledig in de war raakt. Nou, hoe kan ik dat nou vergeten? Ze stonden ook allebei op de shortlist van de Libris Literatuurprijs. Petri doet dit prachtig door de hoofdpersoon jou als lezer ook echt aan te spreken. En veelal in de vorm van mailtjes de kijk van de tweelingzus mee te geven. Plus de dreiging en steeds meer concreet wordende voorbereiding op die moord. In De Bakvis ben je helemaal op een gegeven moment spoorbijster. Distel is aan het praten met een mot in het trappenhuis en is ondertussen doodnormale mensen aan het analyseren en het is onduidelijk wat ze daar nou precies mee wil bereiken. Misschien is het boek ook wel zo verwarrend, omdat je ook niks hebt aan de hoofdstuktitels. Die breng je alleen maar in de war. Zo heb je een hoofdstuk dat heet Sommige dertigers hebben rimpels van het lachen. Ik ben niet één van hen. Elke amputatie maakt het lijf aanweziger. En misschien wel de raarste. In de verte luidt een bel. Maar niet voor mij. Beide boeken geven een mooi inzicht in hoe iemand eigenlijk bezig is met een trauma te verwerken. Maar daar misschien hulp bij nodig heeft. Is die hulp er dan niet? Willen ze die hulp niet? Ik denk dat beide boeken een mooi inkijkje geven in hoe iemand omgaat met een trauma en voorkomt te ontsporen. Veel leesplezier. Oh jongens, hoe erg is dit? Ik wist niet eens meer hoe het programma heette waar ik deze filmpjes mee opnam.